Van de middag schoot de lucht weer meer en meer dicht, dus een beroende lucht. Maar aan het begin van de middag is er nog wel even kans dat de zin er nog hier en daar tevoorschijn komt. En die kans is dan het grust in het waardgebied en in het noordwestelijk kustgebied. Verder is dus een meest bewolkte dag, maar ik een hege temperatuur, dubbele cijfers, 10 graden. En dan de wind uit het westen en het zuidwesten waai, die is matig of vrij krachtig. Joen, vannacht ik nog altijd een bewolking. Misschien let er vannacht wel een beetje rein, maar dat zal net volle vaststellen. En dan de temperatuur, het wordt een warme nacht. 8 of 9 graden. En we hebben het over de nacht van Tonsje op vrijdag 23 of 24 februari. Ja, de wind die wordt wel wat sterker, matig en vrij krachtig in het kust- en waardgebied. Wordt die krachtig, 4,6 uit het westen en zuidwesten waai. Morgen een dag met bewolking, een beetje rein, maar in de middag misschien ik nog wel even de zinnen erbij vanuit het noorden waai.